Yazibas, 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 Basi, Yazibas, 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 Basi. Ja, wij brengen Basi helemaal naar Schaik. Hij ligt te slapen in de auto, het is een zij. Want Basje gaat logeren bij opa en oma, helemaal in Schaik. Yazibas, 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 Basi. Yazibas, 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 Basi. Ja, Basi ligt in de auto, want we zijn onderweg naar Schaik. Ja, naar het mooie Brabantse land. En Basi ligt te dromen en te snurken, want we moeten nog een stukje rijden voor we er zijn. Hey, Yazibas, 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 Basi. Yazibas, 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 Basi. Nou, dat was het weer. Dat was weer tot de volgende week dan. Oké. Houdoe. Houdoe.